die raket wil niet oppakken. Pijn in je schouders van pakpapier dat je draagt. Aan je hand heb je een meising en dat cadeautjes aan je vraagt. En dan komt hij met z'n allen. Oh, middernacht, ballen. Zes uur langs de pas. Voor een paar centen en vriend op zijn bord. Tom is aan het wachten voor weinig geld. Dames en heren,